geen innerlijke strijd tussen goed en kwaad. Bestie, waar ben je? Ik wil... reinigde... energie. Oh, dat vind ik ook zo leuk. Hulp nodig? Oh, nee, hoeft niet. Het lukt wel. Er is echt iets raars met die ketting. Jij gedraagt je vreemd de laatste tijd. Dat was jij? Wat een grap, hè? Nou, ha, ha, ha. Zeb heeft gelijk. Als ik jou was, zou ik hem gewoon even afdoen. Nee, dat kan ik niet. Het is iets heel speciaals voor mij. Als jullie het niet erg vinden, ik moet nu boodschappen doen. Dat was op het nippertje. Oeh, schaduwbessen. Daar is opa Lien dol op. Blijf daar. Er is iets raars met die ketting. Ze zal op zijn minst 5 minuten aardig zijn als ze dit ziet. Huh? Ketting? Waar ben je? Ik zei blijf daar! Ik weet zeker dat er iets is met dit ding. Het lijkt misschien inderdaad iets heel boosaardigs. Maar het is ook iets super prachtigs. Ik ben Izzy en ik heb een stom gedicht. Aardeponies en Pegasi hebben geen fatsoen. Ze wassen zich als ze de afwas doen. En knutselen is hartstikke saai. Oh, wat heb ik gedaan? Alsof het je verandert in het tegendeel van wie je echt bent. Des de anti-sprankel! Regels niet nodig. Pip, gooi dit op de grond. Juist, meer. Ja, meer! Willen jullie iets horen? Zomaar verdwenen? Oh, opa Lien wordt straks zo kwaad. Jesco, Jesco, Jesco! Oh, nee. Nooit samen! Het is iedereen voor zichzelf! Ik erf als kroonprinses de troon. Buig allemaal voor mij! Oh, nee. Wat ben je met mijn vrienden aan het doen? Nee, ik voel me eigenlijk ook niet mezelf. Kom op, kom maar mee. Je had gelijk, Zip. Deze ketting is niet goed. Nou, hoe voel je je nu? Ik voel me goed. Lichter, gelukkiger, meer als... mezelf. Wat geweldig, Misty. Maar hoe kwam je aan die ketting? Een erfstuk? Verjaardagscadeau? Gevonden in Breidelwoud? Geloof me, dat wil je echt niet weten. Kom op, zeg gewoon iets. Het is zeker geen Pegasus-siraat. Weet je, siraat?